Goedenavond, zondag 21 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bloemen en knuffels aan de kant van de weg in Ierseke. Een dag na het ongeluk met de open vrachtwagen, waarbij het 5-jarige dochtertje van de chauffeur om het leven kwam. Naast het verdriet worden ook de eerste vragen gesteld. De wagen zou met het meisjesteam van de voetbalclub Ierseke een ereronde door het dorp maken. Maar waarom gebeurde dat, terwijl dat niet mag? Ik zou graag een dag terug willen in de tijd. En denken van, of was er maar een verbod geweest en was die wagen maar nooit deze kant op gekomen. Want ik vind vooral voor het gezin vind ik het een verschrikkelijk iets. Maar dat verbod, dat was er, want die wagens zijn officieel verboden. Ja, maar het gebeurt dus bij bijna alle verenigingen volgens mij. Dus ik denk dat dat gewoon veel duidelijker moet zijn. En ja, in dit geval was dan de wagen dan natuurlijk nog niet bij de club zelf. Maar ja, dat was wel gebeurd, normaal gesproken. Want wist u dat deze wagens verboden zijn officieel? Nee, ja. Volgens mij zit dat ergens wel in je achterhoofd dat dat verboden is. Of niet mag, of dat de veiligheid gegarandeerd moet zijn. Maar zo direct van, we gaan met een kar en ik denk van, dat is verboden, dat mag niet. Nee. De club heeft direct besloten om nooit meer dit soort optochten te doen. En ook andere verenigingen zoals de VV Kloetingen hebben al aangegeven de platte kar in de band te doen. Over een tijdje rijden bijna in heel Zeeland ook dierenambulances van Dierenwelzijn Zeeland. Die organisatie krijgt binnenkort haar derde dierenambulance. Dierenwelzijn begon in 2016. Toen ben ik begonnen met een dierenvoedselbank. Dat hebben we tot 2020 zo gedaan, totdat er geen dierenambulance meer reed in Vlissingen. En toen hebben wij dus de eerste dierenambulance aangevraagd bij Stichting Dierenlot. De duurde rijden heel Walcheren en dan krijg je ook vragen uit Beverlanden. En vandaar dat wij toen gezegd hebben van, we vragen er weer een aan. Waar houdt het op, denk je? Het hoeft helemaal niet op te houden, maar het gaat om dat je genoeg mensen hebt die bij ons vrijwilliger willen worden. Ja. Is het ingewikkeld om die mensen te vinden? Ja, best wel. Ik bedoel, je hebt ook best wel wat verloop. Er zijn mensen die zijn een poosje vrijwilliger, maar die krijgen dan weer een baan. Of die gaan studeren. Dus ja, je bent constant eigenlijk op zoek naar nieuwe vrijwilligers. Als die vrijwilligers zijn gevonden, kan de ambulance in Zeeuws-Vlaanderen deze zomer gaan rijden. Na de Neuzen in Terneuzen en de mossel van Filipijnen krijgt de gemeente Terneuzen er een highlight bij in Westdorpen, het warmste plekje van Nederland. Het dorp heeft al een officieel KNMI-weerstation, maar daarop is niet af te lezen hoe warm het nou eigenlijk is. Vandaar dat er nu een digitale thermometer staat bij de ingang van het dorp. We zijn er trots op, dus ja, het is een aanwinst. Warmte is meer dan temperatuur alleen, dat zeggen we. Daarvoor gaan we. Ja, we gaan voor het algemeen gemeenschapsgevoel en de algemene warmte in de brede zin. Er is bewust voor gekozen om het bord neer te zetten langs de weg en niet in het dorp zelf. Een algemene toegang, welkomstbord, ingangsbord van kijk, dit is Westdorpen. En voor iedereen, als passant, als toerist, als fietser, als voetgangers, als automobilist, een algemeen toegangsbord. Naar het dorp toe, naar de kern toe. Ja. De Hetwiegepolder krijgt een andere naam. De provincie gaat het veranderen omdat het volgens hem nu geen polder meer is. Heeft u enig idee hoe het moet gaan heten? Nee, echt niet. Nee, ik had een naam, maar die ga ik maar niet zeggen, want die is niet positief. Voor mij blijft het gewoon Hetwiegepolder. Deze omwonenden en bezoekers zien dat de Hetwiege flink is veranderd. Ik ben zelf amateurfilmer en ik heb nog prachtige beelden van de oude Hetwiege. En ja, dat is veel mooier als wat het op het ogenblik is. Ik vind het niet goed. Ze maken alles kapot. Mensen van Groen die hebben dat zo gestemd. Maar wat mij betreft was het vroeger even groen als dat het nu is. Motocrosser Nancy van der Ven heeft tijdens de Grand Prix in Frankrijk een dubbele beenbreuk opgelopen.
De 25-jarige Vlissingse kwam gisteren tijdens de eerste manche in Villars-sous-Écot in botsing met een andere crosser. Van der Ven moest de strijd daarop onmiddellijk staken en werd naar het ziekenhuis afgevoerd. Daar bleek ze een dubbele onderbeenbreuk te hebben opgelopen. Het is de zoveelste tegenslag in korte tijd voor de regerend wereldkampioen uit Vlissingen. Het seizoen voor Van der Ven verloopt vooralsnog met eerdere uitvalbeurten in Sardinië en Vrouwenveld allesbehalve voorspoedig. Hoe lang ze precies uit de roulatie zal zijn is nog niet duidelijk, maar de revalidatie zal waarschijnlijk maanden in beslag nemen. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport met Stefan. In Omroep Zeeland Sport vanavond aandacht voor de voorlaatste speeldag in het amateurvoetbal. Je ziet samenvattingen van Hoek tegen Urk in de 3e divisie. In de 4e divisie de kampioenswedstrijd van Kloetingen in Alphen aan den Rijn tegen ARC. Uit de eerste klasse C Rijsoord tegen SVOD 22 uit Oostkapelle. En verder aandacht voor het kampioenschap van Seroskerke in de 3e klasse en Breskens in de 4e klasse. De dag begon met behoorlijk wat bewolking, zoals hier goed te zien is op het vliegveld Midden-Zeeland. Maar in de loop van de ochtend brak deze bewolking wat en in de middag was het vooral de sluierbewolking en stapelwolken die te zien waren, waardoor de temperatuur kon oplopen naar 17 graden aan de kust tot een graad of 20 in het binnenland. Vanavond lost de bewolking verder op en vannacht loopt het kwik slechts terug naar 11 tot 12 graden met een matige noordenwind. Er ontstaat lage bewolking op zee. En in de loop van de nacht en ochtend zal deze Zeeland binnentrekken. Landinwaarts zal dit ook grotendeels gaan oplossen, maar de kust blijft morgen de hele dag gevoelig voor deze lage bewolking. Met zo'n 14 tot 17 graden is het echter wel een stukje frisser dan vandaag. Dinsdag lijkt ook een overwegend bewolkte dag te worden, vooral in de ochtend. En met gemiddeld 15 graden zakt de temperatuur weer ietsjes verder naar beneden. Vanaf woensdag zijn de weermodellen iets positiever gestemd. De temperatuur gaat dan langzaam iets omhoog en er is veel meer ruimte voor de zon. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.